So, good news vandaag. Vandaag wil ik mijn ding doen, wat ik lang gefilmd heb. En ik heb me hier wat eruit gemerkt, wat ik iedereen een wezen wil van das huis. En dat mocht zijn om de mensen de uren opdoen en hem wezen en wat van de wereld leven. Wat je in de werkelijkheid aan en wat is, wat er hier ersten driften, wat is dat alle? Ik geloof, we zijn het alle en we zijn het immer waren. Er zijn dingen wat in de wereld aangaan doen, wat door vrouwelijk zijn, wat moet zijn. Zeer veel van ons hebben het al gezien, dat het een paranda is, een agenda, wat die schieben doen, als de ganze wereld. En dat door niet alles de waarheid doorheen is, niet zo? Maar anyway, met dit aanvang wat ik gleich te lezen van 1. Johannes 4, vers 5, dan zegt dat die wat van deze wereld zijn, reden ook van deze wereld en ons in dat is waarom die wereld nu aanhoudt. De vrouw is, besonders voor vandaag is, wat jeit in deze wereld aan. Kijk, dat hier hier zijn kan. En zo wat jeit in de wereld aan, dan is mijn vrouw, wer regiert deze wereld? Wer regiert deze wereld? Weet je dat wer deze wereld regieren heeft? En ik geloof naar de Bijbel, maar weet wie dat? Dat is de gefallene wereld, dat is de Feind, dat is de Herrscher over deze wereld. En anders steht in de Bijbel sagt, dat we zullen nicht twee Herren zijn. En dan op andere steht sagt dat, wanneer je van deze wereld zijn, dan zei je, dan is de wereld, wat in de wereld herrschen, net als de God te ons. En wanneer we God, den werkelijke God, als onze God hebben, dan hebben we den als ons God. So, anyway. Een paar bellen. Ik ga hier wat bellen. Ik heb dus naar de ree gesteld. Ik ga het niet naar de ree gaan krijgen. Dus het alle aangegaan is. Maar dat zijn dingen wat ik me bemerkt heb over de laatste 3-4 jaar. Dat zijn immer alleween bellen wat ik me genoemd heb. En die hebben weggelegd. Ik heb een paar duizend bellen. Want we moeten wel reden van hoeveel bellen ik heb. En dan doen we oppassen. Wat je het aan. En wat haben die einmal gesagt. En wat zijn de ware. Stimmt dat? De ganze meeste tijd stimmt dat niet. Dat waren spraakziek. En dat zijn de dingen waar ik je wijzen wil. Ik wil wijzen van waar ik ware spreken dan. En er mensen wat er niet ganz smart genoeg zijn, of wat er nog oppassen dan, die zijn dat niet. En andere waren, die zijn zo vol van dat, die geloven rein alles wat de nieuws zijn net. Dus ik wil van de nieuws reden, van de mensheid, wat de regering net, en al die dingen staat. So. Anyway, trade naar dat. Wat je in de wereld aan, en de vrouw is, wer regiert er? Wer kent deze mens? Ik geloof meer van ons handelt al zijn. Wer is dit? Dit is Klaus Schwab. Dit is Klaus Schwab, wat zeer veel te zijn heeft over alles. En zeer veel heeft hij de kracht. Proeft de kracht te krijgen om over de wereld. Te herrschen. En dit is einer, wat zeer reden net. Nicht direkt, aber die wordt dan zeerlijk alle presidenten, alle prime ministers aanladen en dan wordt ze dus zijn en het wordt een wijze zijn. En dan kijk je maar hier is nog een beeld. Het is ook dezelfde. Maar naar dit beeld dan wordt het zo laten, dat wordt niet een zeer goede herrscher zijn. En hier is nog een andere beschrijving van de World Economic Forum, waar die onassen in de platform. De groep wordt het dan is. En hier is het een beetje beschrijving. Wat hij gelooft, wordt het staat in deze wereld. Klaus Schwab is de founder en de leider van de World Economic Forum. En dan aan deze beschrijving ving we dat, van ik te lezen naar het eerste mes van de boven. Dat in deze wereld, er zijn winst 4 biljoen onnutzbare eten. En die moeten afgelast. Bij het jaar 2050. En dat houdt zich krijgelijk bij wat als met Gericht
Met organized epidemics, pandemics, fatal rapid acting, krankheden en zo'n dingen staat. Dat gaat je alle te beschrijven. En dan kan je nu aan internet vinden wat hij wil en wat hij wil leven. En die zijn gleich pleit en die zijn ook gleich pleitsch met dat. Dat zijn die lijkt tot de mensen in de openen. Hier is nog einer. Dit is van de United Nations. Dat is ook een zo'n leraar. How about this one? It's Bill Gates. It's Microsoft Bill, een computer. Die wordt hem al half zo veel met Microsoft aangevangen. Dat is een jonge veel voor computer geschreven heeft. Zo weet after de technology een schwung gebracht met dat. En dat van daar hebben we de leraar van Microsoft. Zeer veel businesses in de geschäftsmannen gebruiken Microsoft en Excel, Word, PowerPoint, al zo'n dingen staat. Dat is de leraar ervan. En wat zeg ik daar voor vandaag? Hij deed zich zo als van hij een dokter is. Hij deed zich zo als van hij de impfenrijd met net als van hij weet wat hij deed. En de werkelijkheid is dat hij nergens een dokter je was en hij heeft nog niet lessons gehad om een dokter te zijn. Maar dat is wat hij deed. Hij gelooft als dokter, hij kon rood geven. En dat is waar zeer veel geld van herkomt. En hij heeft zeer veel geld aangegeven om impfen met, omdat de impfen, mensen kunnen zich impfen laten, zodat er niet staat. Maar wat heeft hij een paar jaar terug gezegd? Hier zegt dat, krijgt de stad. Du fehlt de Welt auf te schaffen van mensen, durch impfen. En dat bematten dat de impfen laten. Dit is medio 3 wat dit is opgeschreven. En de Zeitung. Ganz klar. En openen had hij dat gezegd. Aber da waren nu nicht je so hier wiesen, aber das ist ein anderes Land, wo das geworden. Anyway. Wow. How about this one? Wer kennt diesen Lehrer? Oh ja. Dan Johnny, dit is de van de World Health Organization. Krijgt de stad. Die geloven over alles te zijn kan, als het zin merkt oder niet. Aber dit zijn alle grote jongens. Er zijn nog veel meer grote jongens in de grote meetings. Maar dit zijn best de paar stukken wat ik hier wil wijzen. En ik wil euch verschiedene dingen gaan en verschiedene dingen wijzen. Aber ik wil gleichen, want je wordt ganz durch dit video kijken dat je wordt metkomen wat ik mijn. En dan wat het jeit. Ik wil niet gaan dat je best van enkele kijken zal. Ach, dat is wat het is. Nee, ik wil gaan die dan ganz durch kijken. Hier is veel verschillend bij. Ik ga hier van verschillendste nemen. Wer weet dat? Dat het allemaal heet naar de global warming. De global warming. Alles wat je schaft en gaan je reden, de global warming. De Welt wordt warm, En we moeten de geen schaffen en we moeten tags naar rekenen en zijn geld te krijgen voor de geen schaffen en al zo'n dingen staat. Die wat elkaar dan steeds wonen, die wat alle in Engelschen reden, in Engelschen te doen gaan, Engelse nieuws zijn. Ik kijk naar de werkelijke nieuws, kijk ik naar, post ik zo weinig nog op. Dus van anderen, some sharen dan, oder comparteren iets wat dan van de nieuws en zeg hier en doe een beet wat. Wat het echt de nieuws oppassen, daar en kijk naar de ik weet. Daar wil je laten antwoorden waarom. Maar ganz kort komt dit eruit. De global warming is nu daar. Dat zegt hier de era van global boiling heeft nu aangevangen. Dat is wat de United Nations Chief zegt van juli. Wordt het heetste weer in een maand on record, also in de ganze Welt. Dat is de laatste juli maand, is het heetste geweest en de ganze Welt, ja her. Dat is wat het is. Doorheen heeft nu de global boiling aangevangen. Boiling meint kern. Nu is dat niet meer dat de Welt warm wordt, nu is dat nur het kern. Nu reden we van kern. Wat geloof je worden doen? Wat wordt het zijn? Wat worden de wezen? Wat worden de doen? Wie, wat er met wieder denken kan, wie weten het al, dat is een lenis. Dat is een lenis. Die wordt door aan van een paar jaar nu opgepast, die worden het zijn. Nu het nächste beeld wil ik je moet wijzen. Kijk maar naar dit. Nu een eentje, wat de groten gewaar zijn en een eentje.
dann checkt man naar de andere Seite, wo das nu het laatste ganz kurz was ist. De groden op meerdere steden zijn actually een groter 2 graden kalder als dat eier am gewast is. En wat zijn er nu? De mensen worden sterven, de mensen worden alle sterven, de mensen worden alle sterven, dat wordt alle heiten van alle aan te kerken. Really? Really? Dan hebben ze de map zo rood gemoeld, dat het zal zo te zijn als van het nieuwstijd, nieuwszaaiheid. Wo Menschen wat gaan billen genomen, snapshots genomen van eier, dan doen ze de een beziet het andere hand zaten en dan checken we. Dan kost dat zijn, die legen ganz marschig zijn. Hier ist ein Heint. 2017 checkt man ein bisschen, was die Groden wären. Das ist ungefähr in Deutschland, so wie das ich da hören habe. Und dann checkt man das umgestellt, 2022. Und was je even kijken dan, de ganz meeste steden ist dort kalder gewesen an der 2022, als er dann 2017 wird. Aber was sagen die, was wiesen die jünt? Man, das war Heid, das war Überbosigkeit, das war Überbosigkeit. Und Menschen, die nicht drei denken da, oder nicht das sein, das sind das, die glauben das alle. Und alle Menschen, die die News hören da, die glauben das alle. Mensch, du sind viel Menschen, die glauben alles, was die News sagen. Das ist alles garbage und Lenis. Wow. Das. Sehr viele Menschen, die glauben das sehr fernhändig abzustellen. Diese Dinge, das sind dort, was einer am Haus hat. En dan dat en dat am knups trekken. En dit is voor koud ik dat wel gaan. En dat am knups trekken, dit is voor warm ik dat wel gaan. Eerst hadden we zo'n schwengel. Dan schauen we zo even, dan stellen we in de bed 70 graden, zo. Dat is voor warm ik dat wel gaan. En dat is voor koud ik dat wel gaan. Sehr viele Menschen, die fangen uns in Städte an. Das darf nicht korrekt in Städte sein, aber sei es in der Stadt. Dann kostet das Wi-Fi an, dann kostet das mit den Phone stellen. Dann kostet das von selbst stellen. Checken sie, das möglich hast, bei der Tüß bist, oder was möglich sein. Und so eine Dinge dort kostet mit den Phone stellen. Aber was sagt die News hier? In Colorado, diese Company, was sie gemerkt hat, die hat 22.000 sind diese festgeschlossen, ab 90 Grad Ware aus der Heid wird bieten. En, wenn es eine Emergency, wenn er braucht viel vier, da braucht viel vier. Die festgeschlossen und die Menschen nicht können das einstellen oder China können worden oder heute. Das ist Colorado geworden, 4 Jahre. En dort, wo tun die das? Die Menschen Kontrolle. Das ist ein Handy-Ding, sehr handig. Aber alles, was die kostet, Wi-Fi merken, dort ist alle accessible, dat je alle aan te komen van 6 uur. En die kan het controleren van door. Hier ist noch eins. Korrekte Start 2018. No, ein Jahr later, das sagt hier, erste sage ich nicht, was von Jahr ober. Dus so korrekt zu sein. 12 Grad, Klimat warmer, 20 Grad ist kalter als bei der Poorste, 24, 19. Korrekte Start. Dat is nu keiler actually im Durchschnitt als het 4 Jahre wird, erst in 2018. Was doen die dan? Wat is er maar te zijn? Die leen. Ganz marschig sein. Das ist gleich dasselbe. Hier ist eine Mail, was er sei, die betont, was zum erst News sein, zum erst was sein und zum der Welt abreden. Da sagt es steht in 2018, dass die Beobachter von der Climate, von den Klimascientisten, Scientifico, haben eine Warning gestellt. Dass wenn das Climate, so sich das Climate Change net, so sich die Welt warmer wird, und wie nicht wollen, dass Ölbrücken und so eine Dinge dort abhören. A top climate scientist is warning that climate change will wipe out all of humanity. Dat sagt wo er ook anfangt te strekken. Dat de Welt, de Menschen worden alle sterven. In 5 Jahren. Dat heeft in 2018 gepost. En dat wil ze vermeiden als bij dit jaar, dat werden alle Menschen afgelast van deze Welt. Men zo boezig wordt het heet. Really? Really? Stimmt war er nicht. Stimmt ook war er nicht. Wat was dan niet leven?
Glaubst du, die wahre berechts mannen alle wat die haben und wat die doen? Dan werden we mal het nächste anfangen. Wer heeft dat design in geheerd? Dat is zoveel vier is in deze wereld. Zoveel vier. Veel vier. Wow. Wo komt dat er zoveel vier is in deze wereld? Vraag dan zich. En dat is ook een ding wat de brücken hem ganz schändlich sehr schieven. Een program schieven. Nou, wat is dit? Dat is klaar te zijn, van boven naar afstroelen en vier jeft dat te eindaan. Dan vraag ik dan eens. Dit zit er nu al zeer veel alleween. Maar dit is zeer veel klaar te zijn, niet zo? Het krijgt te zijn wat ik doen. Hier zijn meerdere beelden opgesteld. Op veel verschillende steden. Wat is dit? Wat is dat dan? Ik heb maar eens een stad. Dit is een plane wat een laser aan heeft. Dit is een plane wat een laser aan heeft. Wat leef je daar tot? Dat je het eerst die wat er zoveel vier merken kan. Zo weet ik dat. Ik heb dat gezien. Ik heb dat veel gezien. Ik wil je iemand in de stad wezen. Want ik dit hier wat naap krijgen. Hier. Dan wil ik iemand in de stad wezen. That's crazy! Nou, wat zit dat? Zeer veel alles uit een doellezer. Dan zal het niet te zijn wat er aangeht, hè? Wow. Dat is zeer schuld in stad. Nicht mal bloß dort. De States heeft het en de government dat tegenstonden. Nu ganz kurz. Dat zij gaan zijn jets als dit. Zijn planes als dit. En toen zijn planes als dit gaan, moeten ze een patent nummer hebben. Dat ze vrijheid aan zijn te gaan. Dat gaan ganz klar tegenstonden. Dat blijft gleich maar pleitsch. Dat is gleich maar, dat kennen dat weet. Dan brengen ze veel verschillende steden tegelijk. Wo jeit dat? Dat zoveel verschillende steden branden. Dit is in Alberta. Dit passiert ganz kurz, paar Monate 3. Zeer veel steden van dit wordt met mensen angesteckt. Die fahren van een stad naar de andere stad. Maar hier is het tegelijk geworden. Er wordt veel verschillende mensen. Er wordt betoeld en dan fährt er weer op verschillende steden en steckt het aan. Die mensen, die krijgen die mensen te zijn en die merken billen van de en fährt die ook. Ik heb ze billen. Maar man, oh man. Man, oh man. Zeer veel verschillende doelgebrandt. En wat is het nieuws dan? De mensen komen dan af en zeggen, oh ja, dat is angesteckt, dat heeft weer angesteckt. Dat sind geplundert. Dat is niet bloß Weltvier. Dat is niet wat de Joden angefangen heeft te brennen. De mensen worden het en de mensen zijn dat en die worden dalen. En nog veel ooit is het, wanneer eerst de Plätzen brücken, om de mensen afweren, dat die niet kunnen hand voeren, om helpen, dat vier aflaschen, oder zum Tieren zijn uit te brengen.
Wat sound? De politie zijn ganz doorheen met dit. Dan komt de nieuws uit met zijn state. Dan zegt TSB, de Canadian Press, zegt zijn state. De report warnt dat zoveel vier wordt van een zuur angesteckt. Oder dat es möglich von een zuur angesteckt te worden. Really? Wer in der Welt würde nie nach Sünd leben? Es waren ein Leben, die dann proben, das andere nicht abzumerken und das beschmusen. Und dann proben sie Angst anzujagen. Dat de mensen wat er aan zijn zijn, dat weer aanstecken en dan zeggen ze, oh, dat zijn conspiracy theories. Dat is wat angesteckt. So nu zijn ik, zonder wat ik geloof, dat het met wel eens angesteckt. Wanneer ik dat geloven doe, dan ben ik niet een conspiracy theorist. Want ik geloof aan uitgedachte geschichten. Wow. Wow. Ze staat proben alles hinterlich te führen. En mensen proben aan te beelden wat er alles aangeht. En niet merken dat die niet zo geloven wat er aangeht. En je länger kennen die schoops hard, de heerd schoop maakt. En basically de wereld afbranden, omdat de wereld aan wordt. Kijk naar onze stad. Wer heeft zijn stad veel gezien? Wow. Veel verschillende steden in de wereld. Ik had het hier krijg bij ons nog niet zoveel gezien. En doch oberhane waarom. Wenn eine Streep, 2 Streep mehr sind und jet über vielleicht, okay. Aber wenn es einfach so steht, erst Hahn und Drehmut. Wat essen staat. Wat essen staat. De Spanische Meteorologie Agency heeft dat gezegd in Spanje, dat in de stad wordt gespreid zum selber, sind de bietige selber en aluminum en dioxide sind staat met een laffen sprayen, zum dat de mensen krank worden. En de nächste is dit. De andere excuse is de zon te blokken, dat het niet zo heet wordt. Dat is wat de zijn doen, dat is de excuse. En dat is actually nancy dit chemtrails. En dan het boerste beeld is frequency on en het eerste is frequency off. De eerste wat daar zijn, dus dat normale waarde moet zijn. Niks is de boerste. Damals in de stad, heb ik maar weer gehoord van HARP. HARP. High Frequency Active Auroral Research Program. Dat is ook je patent in de States. Dat is ook je patent in de States. Wat brood is in de stad? Maar dit kennen de wel in de stad merken. Wie wordt dat naam schmaderig? Hoeveel van het schmaderen is werkelijk natuurlijk uit de natuur, oder hoeveel is van dit van mensen gemerkt? Het is dit. Wow. Hoeveel essen staat gemerkt? Wow. Hoeveel van jullie geloven dat mensen van der en daar kennen in een lang eng het ware controle? En lang eng. Wie weten dat wer in deze wereld regiert? Johannes 8, vers 45 zegt dat je stam van jullie voeder, dem bösen Feind, en mochten doen wat hij verlangt. Hij is van Anfang an een Mörder geweest en blijft niet bij de waarheid. En arm is keine waarheid, en wat hij leen deed, redt hij zijn spraak. Wils hij een leer is, en de voeder over alle lees is. De nieuws de licht ons, de wereld de licht ons, alles is leen. En de mensen, de government, de grote jongens, die kunnen al zoveel doen met het ware spelen. Zoveel aanwaren als alle ween passiert en zoveel als du is, dat is niet uit de natuur. Dat is niet uit de natuur. Ik moet niet kunnen zeggen uit hoeveel groden dat is, of hoeveel procent dat uit de natuur is, om het zoveel jet te drijven met wat de mensen van de land hebben gesteld. Tja.
Don't worry if you can't hear what I'm saying. I couldn't even hear myself. This is the loudest sound you could possibly conceive. And as it turns out, the cleanest. Now, the most amazing thing is that cloud up there, which was generated by the engine, is just a mixture of hydrogen and oxygen. It's water vapor. And in about an hour's time, someone in Mississippi is going to get wet washing. It will actually rain. I told you! It's raining! That's unbelievable! Oh. NASA's playing God. It's making... Wow. Wer sind det måste sein? De sender niks politie met. Dat wezen de ganz klar over den al. Dat komt uit alle uit, alle information. Dat gaan de alle aan de government er zien ben aan het internet. Dat alle ween ben. Zeer veel in staat. Met harp je het wat zeer veel aanwaarden aan je rijdt. Zeer. Dan werden we mal met de timer changen. Wer kan deze? Donald Trump. Een van mijn favorite presidents wat het ever gegeven heeft. Ik weet zeer veel mensen kennen niet lieden. Zeer veel mensen kennen niet vergenieten. In krank du wen waar we er niet van vertellen. President Donald Trump. 2016, als hij aandeed voor president, hadden hij zich dat niet even geteld dat hij would gewinnen. Ze hadden zich dat niet even geteld. En nu gewinnen hij. 2019 hadden ze zich zeer klar gemerkt en zeer gemerkt dat deze man wordt niet gewinnen. En wat brachten die dat en wat deiden die dat 2016, voor Donald Trump president wordt. Ik had die video's nu niet, maar ik had die. Dan zegt Anthony Fauci, wat de leraar van de dokters is en steeds in de White House dan weer. Dat wanneer Donald Trump wordt gewinnen, dan wordt een krankheid opstaan. Wo in de wereld wordt dat dan weten? Wo in de wereld wordt dat dan weten? En die haben sehr geschafft in seinen Rüte te kriegen. En die haben ihn zweimal geimpeached und die schaffen von der und Tag noch ganz grausam sein, dass er nicht noch immer was gewinnen. Woran? Als persoonlijk onangedacht? Ja, die heeft schwienerie gedreven. Yes, die heeft ook een onmoralisch leven hingezet in alle soorten in de staat. Maar in het ganzen, du hast China, wat nog keinmal heeft een Krieg angesteld is Donald Trump. Obama, Joe Biden en alle, George Bush, Bill Clinton, die haben alle Krieg angesteld. En der president tiet. Nicht dieser. Dieser für Frieden merken, wo nicht Frieden wird. Dieser hat ein Life für die Menschen in der Stadt, in der States, und woher verschaffen und protecten das. Das wäre erst. Wow. So. Was passiert, als waar zal wohl zijn in 2019? Ik glaube, wir weten das. Das wird nicht ein Ups. Das wird nicht ein Ups. Das wird ganz sehr vollständig geplant. Dass das Mann nicht wird Präsident werden. Und dat haben sich sehr op gestohlen. Krak wen dort. Krak wen dit. Han kunt Gesetzen anführen, prüften wenigstens Rules anführen, dass sie nicht dürfen persönlich wählen, die können mit einem Brief anschicken, und wie viele Dutzende Briefe haben die angeschickt, wo nicht wirklich jährlich sind zum Wählen. Bloß um der andere Seite sein, abzukriegen. Wow. Wow. Das Mann. Der hat sehr geschafft und ich hoffe noch sehr. Anyway. En wen dit dan nu erst? Nu zijn we hier aan Bern, nu zijn we hier aan Derg. Nu willen we een beetje kijken wat 2020 Derg viert ook waren met de nieuws.
2020 en 11 april. Donald Trump kwam uit en zei hydroxychloroquine helpt om de krankheid heilen, om de Wakj. Dann sagt der News in 11 april 2020 dat Donald Trump erst arg en zoveel verschiedene wegen en zo is dit met hydroxychloroquine. Really? Waarom dezelfde News die sagt dan in juli in 2020, dat zeg maar bloos een paar maanden later, dan sagt dat de studie wijst dat hydroxychloroquine helpt de mensen wat deze krankheid hadden te beter overleven. Oh my, oh my. Really? Na, wo würde ich arg sein und nicht mehr einmal nicht der Reich? Aber das waren sie nicht anerkannt, so? Wow, wow. Wow. Hier ist ein bisschen Bild, wie sie dann die Villa gestuhlt haben. Dann war das zu Uwes, dann war das Office ein Teu gemerkt, und dann über Nacht, dann schafften die. Oh, was Zeichler hält. Wow. Das ist hier klar zu sein, was die getan haben. Aber so klar, als es werden kann. Und der versteht noch nicht mal. Er kann ihnen das Bild wiesen. Das ist, was an der Internetseiten alle wen haben. Die wiesen noch ganz klar, was die getan haben. Und das war von Klappentheit das geworden ist, wenn die mal checken dann, das ist immer auf zu Uwes. Dann soll all genau alles tau sein, du wird noch schwierig geteilt. No, hier wird danach geteilt. Wow. Dann checkt mal nach hier. Wer ist denn wirklich Präsident? Ist der wirklich Präsident? Woran sieht das so aus, wenn du eine Noah wärst? Woran würde es so lauten, als wenn du eine Loa abhast? Was geht in der Wirklichkeit an in der Welt? Ist das alle? Du hast nichts zu glauben. Was immer die News gewesen ist, du hast nichts zu glauben. Ja. How about Ukraine? Der Lehrer. Und dann mal das Bild. Das ist Elon Musk. Der scheint nicht richtig, aber dann so heute nicht, der hat Twitter gekauft. Warum ist du eine Noah? Das ist nicht eine Fault, das ist eine Noah, als wenn eine Loa abhast. Wer sind dort die großen Menschen, die gehen tun? Der Präsident, die Schafsmann, als es dieser einer ist. Wow. Sind das bis Menschen, die daran tun, verehren wird? Wat de kracht dort tun, wat sein, wat gesagt wird, und dann ran die für dich, und du so looten soll, als wenn die und Lehrerschaft ist. Die sind so schändlich so smart, und Technology ist so weit gekommen, dass die können so leicht sonst diese Lehren merken. Die können ein Bild von dir nehmen, und das können die sehr hastig nur merken, dann kann irgendwo ein Mensch gehen, den sitzt so aus die. Den sitzt so aus die. In der Wirklichkeit ist das nicht. Naja, dann muss ja dann getestet werden, wer immer da hat und wer da nicht hat. Und dann würden die negative und dann würden die positive. Check mal, Abolition sagt das ganz klar. Won't die sein, was die sowieso würden negativ wiesen, und won't die würden sein, was die sowieso bis positiv würden wiesen. Als die das hast, oder als die das nicht hast. Wow. Wow, wow, wow. Was geht du nicht alles an? Und was von der Heuchlerie du dann anging. Check mal noch das. Naar het eerste beeld, dan spaziert niet door en denkt er niet aan dat de eerst voor een camera wordt aan zijn en wacht op een dagbeleiding. Oh ja, dan waren we een beeld nemen. Dan waren we dat een beeld nemen voor de nieuws en de mensen wijzen wat we alles doen. We hadden een meeting gehad, dan was het smaak wie die neuen stellen gaan gezegd. Dan waren we maar ook zo van we nu onder COVID zijn. We waren nu maar zo smaak zetten. Wow. Heuchlerie, Oberheuchlerie. Das hat ein Wakj, du Hahn, würde wohl das Bild merken. No, keiner hat nicht mal eine Loa an oder Pamper an oder was das eigentlich noch mal sein. Denk noch nicht an, dass die Hahn waren mal wieder ein Bild. Und das bloß, die Rose steht. In Alberta. Schändlich streng, schändlich naiv. Sei der Predigt natürlich über alles. En korrekt in de eerste tijd, wanneer alles doelje gesloten werden, alles, dan zaten ze buiten voor die, einer durch den anderen, op een gebied,
En han door een beetje party. Heiten dat dan so weer eine Meeting. Okay, wann eine Meeting danach wird. Aber wo dann jeder unmask so dicht setzen. Das wird von einem anderen Gebiet wieder auf mit einem Fahren drauf aufgenommen. Bah, sind die Oberdalle was, was in der Stadt. Und dann werden die Bilder aufnehmen, und das wiesen das. Dann heißt es so, oh, na, das sind Lehnen, das ist taubgestaltet. No, das bin nicht taubgestaltet, das ist ganz klar ein Bild. Hier sagt dort, Fauci in 2017 auf den Januar, sagt er, es ist kein Zweifel, dass wenn Donald Trump was gewinnt, dass der was Surprises fing. Von Krankheit uitbrengen. Zie, die haben das ganz klar gewesen in der News. Ganz klar. Ein Krieg gesagt gewesen, was die würden tun. Und so haben wir das Bild gehabt. Die wen habe ich das nicht, kann ich das wissen. Aber wer von ihnen würde an gedacht haben, dass das alle geplant wäre? Ich wusste, dass den Tag, wo der wohl eben wäre, 2019, dass das Schlafsack nicht gewonnen hat, dass er alle geschäft haben gegangen, und dass diese Krankheit kennt, das wusste ich den ersten Tag, dass das bloß Leines wäre. Yes, du sind Menschen, die sind krank geworden. Yes, du sind Menschen, die sind gestorben. Ich sage nicht, dass die Krankheit nicht wird. Aber das wird ein geplantes Ding. Das wird nicht ein Accident. Und nicht ein Ups. Und dann, tun die Menschen sich so impfen, dann wird der Impf geschoben. Und viele Accounts schreiben dann in das ganz dasselbe. Ich sind Juts verloren. Und die haben sich impfen. Und was verändert das? Und dat sie sollen sich auch impfen. Dezelfde geschreven, datzelfde schrift, op vele verschillende Accounts. Dat wordt alle van robots opgesteld. Aber das, dann horcht du mal das. Wir sind traurig zum bekannt merken, dass das erste American ist gestorben in Ukraine bei der Crisis, was der angegangen ist, der Attack. Die Gedanken und die Gebete sind mit der Familie von diesem Mann. Oh my goodness. Das würde noch eine Sache sein, für diesen Mensch zu beten und für die Familie. Dann checkt man ganz irgendwie, ist das Fiber war den 23. und der 2022 starb der. Als der Teddy gekommen in Ukraine. Kijk dan wat Ukraine also heute herging. Fiber war den 23. 2022. Da waren wir mal nach das andere Bild checken. Du deit CNN an den 11. November 2021 bekannt geben, dass das Journalist, der wollte das News abmerken, der erst dort gemerkt worden in Kabul, von den Taliban soll tun. En dat ze schaffen met de steedse mensen zijn maar informatie te krijgen. Dan laat me die mal fragen. Von wanneer af kunt een mens meer als eenmaal sterven? Wow, wow, wow. Die News. Die News. En check maar naar dit beeld. Dan wiesen ze, oh ja, de Ukraine die heeft gerecht, dus een explosions en zo weer. Dan check maar naar rechter zijde boven. Dat beeld is van 2015 genomen. En dat wordt waarder gebruikt om nu in de nieuws te spelen. Wow. Er zijn zeer kluge mensen die passen zeer ab. En die waren voort aan. Als dat oprechtig is of niet. Wow. Dan fährt Justin Trudeau noch einmal nach Calgary. Und dann laten sich ankommen von den Menschen. Und die Menschen sagen, oh, aber jammerlich da über den. Flehen und umher und so weiter und braulen den uit. Dann wird das erste gepostet, dass Trudeau, den wird anerkannt von den Menschen daher. Man, really. Ganz leines. Und das wird nicht so lang, dann werden sie den News, den Headline ändern, dass Trudeau hat geredet von Ukraine inflation. Ukraine and inflation. Due to the stampede. Pancake breakfast. Oh mein Junge. Ich muss einmal eine News sein. Dann ein paar Minuten wieder going to changen. Wenn es das stimmt nicht dort und die Menschen haben das zu sein gekriegt, dann soll das was anderes sein. Wow.
Wow, wow, wow. Und der linke Seite, der sagt, in November den 20. und 2020 haben sie diesen Mann dort gemerkt. Der erste dort. Und der rechte Seite, stets hat ein Mann dort gemerkt, in Al-Qaida Lehrer. An der 2022 ist August. Waar is es dort? Von wanneer hat ein Mensch können zweimal sterben oder dreimal? Wow. Wo nehmen die das her, dass der immer waren kann, das selber posten? 2 Jahre later, 3 Jahre later. Hast du mal an die Freundschaft gedacht? Dass der nun bald wird abkommen, ist der dort gemerkt worden, ist der gestorben. Wow. Dann wird die Impfen. Alle Impfen. Aber ich will hier erst ein Video wiesen. Noch ein anderes Video. Wat de News dat en wat de News alles schafft en wou de schaffen dan. Exactly what people think, and this is extremely dangerous to our democracy. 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 Really. All the news, all the grote news, die zijn alle hetzelfde. 100%, lijn voor lijn, ganz hetzelfde. Dat meint zoveel. Somewhere heeft er recept abgeschreven wat hij zijn zal. En wer erst die, der dat recept abschrift. Dat is die wat dit heeft. En dat is die van deze grote jongens wat we hier schwijzen. Wat ik hier schwijzen daar. Een deel van deze grote nieuws, die wordt fan betoeld. En die nemen dat wellig. En wanneer dat genomen hebben, dan is dat steeds. Ik heb die gehouden. Nu was die dort zijn. Wat ik wil hebben wat die zijn is. Dat is wat ik schaffen net. Dat is wat ik schaffen net. Dan gaan we trainen dit gaan. Zo. Sehr viele Menschen, die haben sich dann impfen lassen. Ich will nicht uitholen über die, weil sich haben lassen impfen. Das ist nicht mein Plan und ich will das nicht weiter. Aber vielleicht, die sind so, die haben verschiedene Entscheidungen genommen und auch verschiedene Entscheidungen getroffen werden sonst dort. Maar anyway, dat is niet mijn plan. Ik wil niet weiter doen. Maar ik wil dus wijzen wat aan de ganze grote aangeht en wat aangegaan is. Dan gaan de mensen zich laten impfen. En dan komt een krankheid eruit. De monkeypox. Dan wordt dat eruit gesteld. Oh, maar dan vliegt dat. En dat dan war dat hem drijven en hem schieben. Nu dat die impfen laten, maar dat niet was, dan was die gestorven. En niet was dit dan was die krank worden. En dan niet als die impfen laten, dan was die niet im hospital en dan waren we die niet bedaan. En dit not de jant. Wow. Al zijn dingen stop. En dan gaan de deel laten impfen. Wat passiert in de ganze nieuws, in de steeds, en over de ganze wereld? Deel speler van bliks te ham. Ze zijn dood. Right there. Dial news reporters. Die fallen beam dat they reporten on. Live on TV. Fallen de aan en zijn dood. Dat wat zij gezegd, dat is wegen de impf, dat is de impf, dat is de impf. No, dat is niet, dat is niet, dat is niet. En de mensen sterven. Er zijn zeer vele. Zijn omdat die sterven. Dus wenn als die de tweede, de derde impf genomen hadden, dan sterven die.
En så nu wenn die dann sterven dan, wat willen ze dan nu opkomen met? Wat willen ze zeggen? Wat is de oorzaak waarom die sterven? Wenn je dat denkt, wat de schuiven dan, wat de willen gaan, die mensen zullen zich invloeden. Dat worden niet toestaan, dat dat niet goed is. En wanneer het klaar te zijn is dat dat niet goed is. Dan kijkt man naar dit. Ach, voor even 8 Stunden in de office zetten, brengt dat nap. Dat hartprobleem kunnen komen. Really? Really? Zoveel jaren hebben mensen in de office geschaft en zijn dingen staan. Nu met eenmaal nu is dat nog met eenmaal nog slag. Aber, das ich sehe, da moet wat beschuldigd, wo het van herkomt. Here we go. De kloeke mannen, die waren nu, dat een kalden shower nemen, kan een hartslag veroorzaken aan jonge mensen. Van wanneer? Really? Waar een excuse, wo die nog aanwijzen dan, voor het kan zijn. Maar nou impf? No, dat is het niet. Maar dit kan het zijn. Pinklich middagsloop halen, kan te doen gaan met hoge bloeddruk en een hartslag. Aber mij, ik zei. Gleich middagsloop te houden. So nu meint het te veel, ik zal niet meer, wanneer ik niet wel harttrouble heb. Man, ik zei. Hartslag. Zoals een shower net. Kan te doen gaan met hartslag. Dan checkt man naar dit. Wat de nieuws post net. Klokkenschieben, eine Stunde verweg schieben, können maar gefährlich sein für Millionen Menschen. Das können sehr ernstlich Harttrouble geben. Ne Oberschiss, ja noch mal eintan, ich sage. Von wanneer? Klokkentiet schieben, von eine Tiet und eine Ära nach der andere schieben, das Feuer und Horst. Können Hartschlag geben, Harttrouble. Wirklich. Dit zijn werkelijke beelden van wat de nieuws gepost heeft. Ik ga die van de nieuws genoemd. Wat ik hier doe, wat te zijn ging, wat er aanging. En dan de zomer, en de mensen vliegen willen, dat het langer duurt voor de vliegen, dat is een delay, dat duurt al langer te vliegen, dat kan ook helpen om een stellen dangerous voor zo'n dingen staat. Over mij, ik zei. Eerst een nieuwe gift chemicals hebben gevangen in deze wereld. En dat kan dat zijn wat dat onstekkend is en oudmen, dat het een hartprobleem heeft. En een ganze global warming, je kent het al waren, dat de wereld warm wordt. Dat is hoe weinig mensen harttrouble hebben. Okay. Nou ja, dat is goed te weten. Waar eins in staat. Kalden shower gaan kan zijn dat het bloed stekken heeft en dan een hartslag brengt. Hoeveel hebben we deze laatste 2-3 jaar niet al gehoord van bloedstekken? Nu hebben ze dan ook gestudeerd dat wanneer we weinig TV kijken, wordt het weinig harttrouble geven. Interesting. Dat je wil je maar nog een goede antwoord, een goede zaak zijn. Een vrouwstel kan snoeien, een hartprobleem brengen. Wauw. Nou wil ik dat dan niet meer snoeien. Ik mag je unbedingt een harttrouble wel aan. Schweiten, meer als gewöhnlich, aber danach können Teken zijn van hartslag. Aber man, shit. Wie viele van ons hebben het voorbeeld al als hij worden? Het voorbeeld is not gegaan. Van het voorbeeld not gaan kan eine zaak zijn dat mensen hartslag gaan. Aber der sich mal eintan, ich sei.
En dan wanneer je met de billen alleen kijkt, dan zijn meer dan de hand in dotenboven. Dat is ganz eens. Alles 2022. Dat is alles 2022. Schneeschafeln können sie gefährlich sein als dood verursachen. Von einem Herzschlag, aber bis hastig dood sein. Oh, aber nein. Da fährt mal atmen in einen Tag. Können gefährlich sein, wenn man Herzschlag haben. Wirklich. Und dann noch viel mehr News. Noch viel mehr News. Man, jij niks zei. Man, jij niks zei. Dat is veel meer hartslag en hartproblemen wie je hebt kunnen zijn. En dat kan be explained worden durch. Dat het verschillende waren je hebt. Het waren is zo anders als het je was damals. Er aansluiten met een TV aan. Kan een tijdje dood brengen. Oh, maar daar kan nog maar een aan. Dat jeit je niet. Man, jij nog maar een aan. Zo wat jij zijn. Wat jeft het da? Man, jij niks zei. Man, jij. Dan hebben we dit. Wel veel van jullie hebben al gehoord en gezien dat de food processors, zo'n geschaft, dat zijn slachterieën. Slachterieën zijn afgebrand. Waarom? Dat is ook wat geplunderd. Die willen er ook wat met beschikken. Really. Dat is aan de ene kant Welt, aan de oosten de Welt. En dat is van Amerika. Dat kost aan een nieuwsstripblad en dat kost het zijn. Eenmaal en waarom, nog eenmaal. Wordt er een gebied afbrandt en de slachterie afbrandt en een food processor. Hier is nog een map. Dus die kan gewoon nu zijn. Wauw. Zucht. Hoeveel zucht zijn van de boeren afgevallen en hebben het land verjaagd en vernichten en al zo'n dingen staat. Hier is een map. Wanneer je op een stad weer, twee steden weer nacht zijn, aber kijk maar, dat passiert zo recht. Schwinden ihre Mal. Zo recht. Schwinden ihre Mal. Wauw. Wat blijft dan? Wat willen we dan doen? Ik geloof dat we willen gaan dat we zullen ophouden met vlees eten en we zullen schurken eten. Dat wordt hier in Canada schrecklich veel geld aan je pumpt dat ze zullen rijden met te meer schurken verschaffen. Je schraude schurken en zo'n dingen staat te maken eten. Dat we zullen ze stad eten. Hier is nog eind van het andere. Je reine vingers krijgen. Wer kan dat am Garten schaffen, man alle planten, dat einer mit seinen reinen und Grasjes in de vingers krijgt? Dat kan ook een warning zijn dat een hartprobleem heeft. Er een hartprobleem krijgen. Wow. De scientisten warnen dat de eier wat dat zijn wat mensen hastig met een sterven er bloed stekken geven. Wow. Heet het ware kan brengen tot bloedstekken. Broccoli eten en raspberries eten kunnen zijn dingen tot verursachen. Kunnen hem COVID geven. Wow. En dan hebben ze hier eins in stad. Dus een krankheid manke heina uitgekomen. Man. Dus een krankheid manke gekomen. En wat is het nächste wat er dan doen? Oho. Dus een grote eiervorm om 4. En over 100.000 heina zijn te dood gekomen. Wow. Wow. Zijn de towers zo stad. India heeft je gezegd dat ze zullen al deze towers raufschaffen wat die hebben. Die willen die er niet. Dat zijn gefährliche towers. Je kan je inte alle gewoon nu studeren wat het is en wat het is. Wat zijn dit? Wie kan het in de stad? Dat zijn de guidesteinen
de leidende Steiner in Georgia. Die sind in verschiedenen Sprachen geschrieben und die haben al jaren gestaan. En hier op deze Steiner steht dat die willen de Welt doelbrengen met 500 miljoen mensen. Zo stel je maar voor, nu zijn er even 8 biljoen in de Welt en die willen er afbrengen met 500 miljoen. Dat is op deze Steiner boom. Een dag, dan is het 2 gekillt. En wer geloof je als die, wat hij gezegd heeft, hij wilde 3 opbieden. Dat is de CEO van Pfizer. Die wordt zeer veel de meeste impfen gemerkt hebben. De Pfizer. Hij zegt, hij wil de Steiner 3 opbieden. So wer an je Stadt in Plan dann, wat op de Steiner is. I see, dat wist ik klaar uit wer het is. Aha. Dit beeld jij je dat nu zijn. Je zegt de kraakboom wat er alles wel en doen. En deze tijd. Dat vind ik dertig. Dit weer in Australië. Die proeven met de mensen al in het hart en te stappen, al die wat de COVID hadden. Dan zijn die de voors, dan kunnen nog niet gaan. En dan moeten blijven. En wat willen we dan doen, wanneer het niet waar komt? Dat is deze week uitgekomen, steeds vele governors hebben veel ongeschreven, dat steeds ook zo veel in zijn buren wil. En wer weet dit doen al. Maar wat is instead? Jeder Kruter hat einen Checkout, du kannst auf den Kruter checken und steht dort. Und wenn du dann nicht hast alles gut gesagt und du bist mit den guten Menschen tippt, dir was, wo die sonst tippt sind, dann wird die Credit Score zu leicht sein, dann kannst du nicht kippen. Dann wird die Furzwiesen, die kannst du nicht kippen. Aber wahrscheinlich mal umsteuern entfernen. Smart Cities. Wer von man gehört, dass die wollen Smart Cities bauen? Hier ist auch alle Boden, was die wollen. Hier ist ein Sein von Ottawa. Da hat er an Tün gevorhaft und alles, das hat an. Super Bowl. Wer kann Super Bowl? Der grote game wat am einmal het jaar speelt voor in de States. Dat wordt erst dat game. Wer ist einmal gewaast? Wer kijkt dat? Kijkt mal, wat dat. 8 Kinder sind gefangen worden von de 200. De Skluverien. 8 Kinder sind gefangen worden von de 200, wat im Jahr versloven dan. In LA. Während de Super Bowl. Dat is 2022. Zijn groot game is dat als te 6 nacht, als te mensen voet stelen en Kinder stelen, Jugend stelen, om die vertrafficken. Dat is te rein alles te wat het is. Donald Trump is zeer geen kindertrafficking. Hier is het te zijn. En wer is voor kindertrafficking? Wer laat het alle op? Wer heeft het op? Joe Biden. En krak wegen dit wel niet unbedingt niet gaan dat Donald Trump zal president zijn, because de feindliche Menschen in deze wereld get zelfs naar China als Kinder misbruiken en Kinder bloed drinken en Kinder ik weet zoveel wezen en zijn wat du hier alles onjet. Dat is ten Jeruzalem. En dan jet in de wereld zijn de stad on. De schoep draaien en run en run en run. En bloos en run. We hebben een ander stad. En warm. Vers, dan de stad en run. Dan hebben een ander stad schoep. Uit de natuur. Want de tieren als de stad ontvangen dan. Wat is dat van teken? Ik geloof dat ganz rein dat in de wereld jet wat aan. Dat de tieren en alles maken dat wo van bijzonder is. Maar weet je wat? Wie wat de christen zijn. Wie weten dat werden wat je werden, dat is God. En we kunnen op den dag hopen, wo we wollen bedienen zijn een dag. En dat we deze stad niet meer durven zijn en niet meer hebben. Maar zolang es dat, dan moeten we de evangelium wiederbrengen. En de mensen vertellen wat Jezus voor ons gedaan heeft. En dat we kunnen raad zijn van dit. Dit is zo weit. Maar kijk dat mal en hart dat mal.
Adios.